Rotterdam wil meer doen voor het klimaat en zorgen dat in 2030 de stad groener en gezonder is. Maar hoe? Zo? Zo? Of misschien zo? Veel Rotterdammers hebben goede ideeën en daar is de gemeente naar op zoek. Daarom organiseert de gemeente het Rotterdams Burgerberaad Klimaat. Het Burgerberaad is een groep van zo'n 130 Rotterdammers. Jong, oud, uit verschillende wijken, met verschillende meningen, die veel of weinig weten over het onderwerp, dat maakt niet uit. Samen beslissen zij mee over de klimaatplannen van de gemeente. Dat gaat zo. In 2024 komen de leden van het Burgerberaad 6 keer bij elkaar. Eerst leren zij over het klimaat in onze stad. Daarna gaan zij samen op zoek naar oplossingen. Wat moet er gebeuren? Bijvoorbeeld de stad beschermen tegen hitte en wateroverlast? Of willen wij meer groen en energiebesparing? De leden van het Burgerberaad bepalen samen welke oplossingen zij in hun advies voorstellen aan de gemeente. De gemeenteraad neemt dit advies serieus en beslist welke oplossingen worden uitgevoerd. De Rotterdammers in het Burgerberaad hebben dus direct invloed op wat de gemeente doet voor het klimaat. En nog beter, zij doen iets goeds voor hun buurt, voor de stad en voor toekomstige generaties. Meer weten? Ga naar www.rotterdam.nl/burgerberaad.